voorzitter. Het gemeenschappelijk asiel en immigratiebeleid is net zoals Schengen geen goede zaak voor de lidstaten omdat het allemaal leidt tot nog meer immigratie zowel legaal als illegaal. De lidstaten moeten opnieuw zelfstandig en soevereiniteit en in volle soevereiniteit kunnen beslissen wie toegelaten wordt op hun grondgebied en onder welke voorwaarden. Zoals we gezien hebben in Nederland en in andere lidstaten gaat de bemoeizucht van de EU in tegen de democratie in de lidstaten wanneer democratisch tot stand gekomen maatregelen worden ongedaan gemaakt of onmogelijk gemaakt door de EU. Dit gezegd zijnde kan Eurodac een nuttig instrument zijn in de strijd tegen illegale immigratie, tegen het terrorisme en tegen de georganiseerde misdaad in het algemeen. Criminele netwerken maken gebruik van de mogelijkheid tot asiel om misdadigers als het ware wit te wassen en van een verblijfsvergunning te voorzien. Het is dus positief dat de politiediensten van de lidstaten kunnen toegang krijgen tot de gegevens van Eurodac. Dank u.